Elke avond is het zonder groente, dus ik heb gewoon maar even wat wortels gekocht. Good morning! We zitten in de auto onderweg naar het supermarktje. Ja, dat doet Bart gewoon met de auto. Waarom zou hij ook niet? Ja, hallo, het is iets van 5 kilometer. 5 kilometer? Ja, of 1 kilometer. Maar goed, maakt verder niet uit. Nee, inderdaad. We gaan gewoon lekker brunch halen. Goedemorgen. Friday. Friday. Wat staat vandaag op de planning? Nou, niet zoveel, maar Wil is jarig. Wil is jarig. En dus we gaan vanavond met Wil uit eten. De rest blijft vandaag op de camping. Er is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is Wil. Wat een mooie. En hij glinstert, als je hem zo een beetje zo draait, dan zie je hem helemaal glinsteren. Met de hand gemaakt. Wow, vet Yoda! Zo, hallo, daar zijn we weer. Ik heb niet zoveel gevlogd vandaag, want we zaten heerlijk bij het zwembad de hele middag met een ander gezellig zinnetje. En ik heb de was gedaan in de tussentijd bij het zwembad. Tada, mijn was hangt. Het is niet zo heel goed schoon geworden trouwens, maar ja, het is toch de camping, dus ach. En Bart heeft de tent helemaal opgeruimd. Wauwie, Bart. Wow. En hoe? Jouw paleisje, schat. Ik denk dat het er morgen heel anders uitziet dan. Dat denk ik ook. Jouw kennende. Maar voor nu, thanks Bart. You're welcome, schat. Het is zo heet. Het is bloedheet. Sokje? Nee, is niet goed. Oh. Niet goed voor de baby. Ik heb wel een... Oh, wortels heb ik. Ik ga wortels eten. Kijk, elke avond is het zonder groente, dus ik heb gewoon maar even wat wortels gekocht. En dan ga ik gewoon zo opeten. Moet het niet eerst gewassen worden? Nee. Hallo! Hallo! Oh ja. Oh. Salut! Eten weer van hier en dat is macarones. Ik wil ook mijn favoriete eten en Bart's favoriete eten. Yes. Wil, wat heb jij? Schuilvis. Schuilvis? Ja. En een cordon bleutje. Ja. Kijk, ik heb deze steen gevonden op het strand en je hoort de zee ook als je heel stil bent, maar hier is het heel hard. En ik heb deze gevonden. Prachtig. Zo, die zijn ze even de tanden poetsen met Jeltje. Ik ga nu alvast naar bed, 11 uur. Want morgen ga ik er om 6 uur uit. Mijn helweekdagje. In ieder geval qua opstaan. Dus morgen om 6 uur hardlopen op het strand. Tot morgen, wel rustig. Hallo, goedenavond vanuit de tent. We hebben lekker gegeten met Wil. Ik heb niet zoveel gevlogd eigenlijk, want we waren gewoon... lekker aan het eten en aan het genieten en veel, heel veel aan het kletsen met mensen vandaag. Dus vandaar niet zo heel veel gevlogd. Dit is ook wel grappig. Even serieus, er zijn hier mensen in de buurt. Daar ergens. Daar. Die zijn aan het barbecuen, niet normaal. Er komt echt een hele vis, sardines, walm over mijn schone wasje heen. Camping life. Ja, het begint af en toe wel weer een beetje te kriebelen om naar huis te gaan eigenlijk. Ja, ik weet niet wat het is, maar eigenlijk ook wel. Vooral dat bezweten douchen.
Ken je dat? Dan kom je uit zo'n douche op een camping die helemaal vol staat met mensen. Krijg ik het al helemaal Spaans benauwd van. En alles plakt en je wil dan je broekje aandoen, maar dat kan niet. Omdat je inmiddels na het douchen alweer zo bezweet bent en zo nat bent dat je gewoon niet droog wordt. Dat je gewoon ja, echt zo door je pijpje heen moet stappen in de hoop dat je broekje een beetje normaal omhoog komt. En dan sta je echt zo... Oké. Dus Bart die zou morgenochtend heel vroeg op willen gaan. Don't know of dat hem gaat lukken. Hij ligt er al in. Hallo mensen in het donker. Hallo. Oh, nee, film of niet. Ik lig in mijn boxers. Je ziet niks. Nou, ik weet niet of ik ga meedoen met het vroeg opstaan, want ik heb gewoon mijn rust nodig. Serieus, ik ga niet maar 5 uurtjes slapen en dan opstaan wanneer ik zwanger ben. Dat denk je zelf. Hallo. Hallo. Nou, doei doei. Doei doei, tot morgen. Tot morgen. Dankjewel voor het kijken. En geef een duimpje omhoog en abonneer hier beneden. En hier is mijn YouTube kanaal. Ga je nou een beetje jezelf lopen promoten hier alweer? Mag ik even? Oh, hij staat zo hoog, man. En hieronder is mijn YouTube kanaal. In de beschrijving onder de video zal ik hem even zetten. Ja. Yo, doei!